Ja, nee, Jackie, is nou die 2 December en mijn bonus is op. Ja, nee, mijn man is in die army, als hem nou bel. Die bel my nou die ding. Ja, baby. Baby, wat zijn? Jeez, ben je altijd op? Moenie huilie, baby. Moenie huilie. Kom nou, dus dan kan die army. Baby, ik wil laat. Baby, ik kan niet komen, baby. Ik moet weg hier, baby. Hulle kat me hondje sneer hier, baby. Nee, huilie, baby, man. Baby, ik ga voor jou gejaagd, baby. Ja, ons weg haar die bij die army, baby. Zeg wat Jackie is hem niet waar en jou bisa kay is hem na mondo. Zeg wat Jackie niet rijdt. Alsjeblieft. Amen. Ja, nee, Jackie, man. Vandaag was die derde, gisteren was die tweede en eergisteren was die eerste. Ik zie, die bonus komt nou aan, meneer. Mijn man gaat buiten blijven tot die bonus aan is. Hij is nou buiten, hij gaat aankomen wanneer die bonus aan is. Kom ik. Allemaal like my Romeo. Bonus nog anime with Royals. Hawaii, kijk hier. Ja, iemand mij. De Royals. Hallo? Dat is pang, major. Iya sa bonus is on. Don't you worry, big bag zero. Fucking bonus is on. Maar bro, als ik zie aan weer die dat is altijd zijn. Dit is klaar. Dit is wat POE is. Maar dan gaat samen. Zeg ik toch zeggen, ze blijft buiten tot die bonus uit is. Baby, wie is wat? Fuck your eyes, but my bonus is on, baby. Wat is het dan? Baby, dat was eerst de eerste niet. Als je fucking doet, dan is die derde is on. Azan, die bonus, Azan. Maar, Wat krijg je ijskast nou? baby, fuck al ijskast voor jou, baby. Zeg maar zo, ja, zeg ik moet niet aankomen, joh, zie je nou? Zeg wat Jackie, jouw neighbor, fuck haar, nou. Ja, nou mijn haar, nou, baby. Maar kijk je, zeg je fuck aan mijn bonus, blij je zo, nou. En ik blij jou die feest op buiten, ik was januari terug, dan ging ik jou toe in de hand. Als je meer zag, zwart baboon. Baby, als tijd niet aan op werk toe Ja, nou. bye, baby. Hij stang, dit is wat zien. Hoi, iets is suspicious, zeggen elke ochtend die tegen die zegt, wat ze weer kan niet, man. Hij, ik ga niet zeggen, man. Als je... Kita lang ka lang mali sa slut. Hoi, mijn broer. Wat is die week, die bal, je gaat nog altijd achteruit, we zien maar hoe ze gaan. Talok my knees. Hallo baby. Hallo, baby. man. Baby, ik kom maar. Hoi, jong, wat hij mee laat. Jong. Yo, baby, yo. Nou, waar? Kan dat? Baby, is het jij, baby? Als die overweegt. Pas op, pas op. Baby, laat ik je verduidelijk. Wat is alles jij jou, want zij is emotional. Baby, hoe min? Zij is emotional. Laat ik. Baby. Hoe kan je dat zeggen? Baby, ik ben sorry. Baby, ik ben bij jou, baby. Baby.